Dat. Ja, goed zo. Kom op. Knap. Knap hoor. Wat ben je aan het doen? Ik ben fotootjes aan het maken van de kunstwerken die mijn ratten gemaakt hebben. Zodat ik ze online kan zetten. Kom maar. Kunstwerken die ratten maken gaan. Ja, precies. Het klinkt een beetje raar, maar ratten zijn hartstikke slim. Dus ja, ik kan ze heel veel dingen leren. En schilderen is een van de dingen die wij hier doen met de ratten. Zodat ze ja, zich niet zo snel vervelen. En het is natuurlijk hartstikke leuk. En dan zet de ratten weer mooi hun eigen kunstwerkje op de foto. Ja, klopt. Nou, zo zijn we een beetje geld aan het inzamelen voor de rattenopvang. Ja, ik heb een kleinschalige opvang. Dus ik heb nu ongeveer 14 ratten hier zitten. Waarvan sommige ook op zoek zijn naar een nieuw huisje. En ja, ratten die komen hier eigenlijk... soms komen ze verwaarloosd binnen of ja, hebben hun oude baasjes in één keer allergie gekregen. Moesten ze weg. En dan komen ze hier en dan hoop ik ze op te kunnen knappen. En dan kunnen ze hopelijk een nieuw huisje vinden. Ratten schilder je litten. Hoe pak je dat om? Ja, ik werk met positieve bekrachtigingen. Dat betekent eigenlijk dat ze wat lekkers krijgen voor alles wat ze goed doen. En eigenlijk leren ze, ja, moeten ze een beetje zelf uitzoeken waar ze hun snoepje voor krijgen. Want ze horen net een lietskwastje beet. Nee, dat kunnen ze helaas niet. Maar ja, het is vingerverf, dus dat kunnen ze gewoon met hun pootjes. Dus iedere keer als ze met hun voetjes op het canvas zitten, of bijvoorbeeld met hun voetjes op de staander, dan krijgen ze wat lekkers. En dat leren ze heel erg snel wanneer ze dat lekkers krijgen. En hoe gaat het met de verkoop van de kunst? Nou, het gaat eigenlijk heel erg goed. Het is best wel bijzonder, want zo lang zijn we nog niet bezig. Maar ik verkoop ook internationaal nu. Dus niet alleen in Nederland, maar ook naar Engeland, naar Amerika en naar Canada, naar Singapore. Dus ja, mensen vinden dat heel erg leuk. Nou, heeft ook al eens eerder in uw programma zitten. Ja, dat klopt. Dan niet met ratten, maar met andere dieren. Ik ben echt een dierenliefhebber. Maar dat was met mijn paard inderdaad. Strakke bocht, ja? En dat wie ik al zo'n opmerkelijke hobby. Ja, ik hou niet van normaal. Ja, het zijn ratten en horseborden. En ja, dat is een beetje mijn passie. Maar klopt dat pas dat ik wel bij de wat gekkere afwiekende ding? Ja, absoluut. Ja, ik zie mezelf een beetje als een rare snuiter. Dus ik hou helemaal niet van normaal. Dus ratten passen ook wel bij mij. En waarom is het lekker om oors te wijzen en net zo gewoon? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik trek me niet heel erg veel aan van andere mensen. En ik vind ratten heel erg leuk. Dus ja, ik hou me lekker bezig met ratten. Dat andere mensen dat misschien niet zo normaal vinden, ja, dat mogen ze lekker zelf weten.